afgelopen jaar, waar we als schutterij meerdere malen in de prijzen gevallen zijn, door het harde werk en motivatie van onze leden. Dit heeft ertoe geleid dat we niet alleen gepromoveerd zijn van de C naar de B-klasse, maar ook nog eens met het muziekkorps de jaarbeker hebben gehaald voor de vrouwensport. Ook onze schutters hebben dit jaar goed gepresteerd. Bijvoorbeeld bij het Erikruisschieten, waar Sjaasberg maar liefst 4 keer in de prijzen viel. Dan de orde van de dag, de installatie van het nieuwe koningspaard. Ik wil graag het oude koningspaard Sander en Jana bedanken voor het inzet en vertegenwoordiging van de festiviteiten waar wij het afgelopen jaar aan hebben deelgenomen. Ook mede dankzij jullie hebben we als vereniging een topjaar gehad. Bedankt hiervoor. Hubert en Petra, ik wil jullie heel veel succes wensen voor het komende jaar. Mogen jullie vele prijzen in de wacht slepen, maar zeker heel veel plezier beleven. Nou, Kevin had het eigenlijk al schön verwoord. Vooral niet alleen een kwantitatief grote schutterij, maar natuurlijk ook een schutterij die is op kwalitatief gebied, zowel op het muzikaal gebied als op presentaties zich daarvoor te zien in onze provincie. En daar kan ik wel richtig stoot op zien. Op 24 september, jongsleden, houden we het Koningsscheren. En dan kunt er een nieuwe koning te vuur scheren. En dat wordt dit jaar voor de eerste keer dat de koning daar zie Hubert Bekkers. En dan zijn zij, zijn echtgenote Petra, en samen vormen ze het nieuwe koningspaar voor het komende jaar. Hier bijzonder wordt ook dat de Rick, de zoon, ook de burgervogel afgeschoten en dat het eigenlijk in de familie gaat dit jaar. Het schutterstalent is gewaarborgd ook voor de toekomst. In ieder geval van harte proficiat en ik wens u alvast, ik heb het altijd al gezegd, Petra en Hubert, heel veel succes en laat uitdragersforcier van de schutterstraditie en natuurlijk heel veel spaß en plezier. Ik wil de leden van de schutterij vragen samen met mij het koningspaar te installeren. Schutteren. Geef 8. Presenteer. Geweer. Zet af. Geweer. Op de plaats. Rust. Anders gewoon geweer.
Anders kan je niet Zo'n laden. keer de kant van gehad, derde prik. Zo. Goed, ik heb nog een paar dingen opgeschreven. Anders Chris hetzelfde fiasco als het Koningslied. Helemaal patronen. Goed, ten allereerste wil ik u natuurlijk feliciteren, het nieuwe koningspaar, voor het komende jaar. Je gaat ons vertegenwoordigen op alle bondsfeesten, je gaat dat ook heel goed doen. Je gaat alle prijzen binnenslepen, dat wordt verwacht. Je zal schitteren in Polen, hopelijk. Daar zit ik een klein beetje op verheugd, hè? Ja. Voordat ik dadelijk naar u toe ga, wil ik hier het oud koningspaar even naar voren hebben. Jana en Sander. Wat ik ook al in de kerk zei, ja goed, we willen u natuurlijk heel erg bedanken voor afgelopen jaar. Je had ons perfect vertegenwoordigd. En dat gaat natuurlijk gepaard met een bloemetje. Ik vind hem mooi, ik had het goed. Dank je. Dat komt dadelijk. Sander en ik. Koningsspel. Nee. Schön recht erin. Wacht maar even voor, ik krijg me even vanaf. Nee, alsjeblieft. Ik mag bij de ping weer, hè? Dan duidt ze door. Ja, zit. Goed. Och, Sander. Hartstikke bedankt voor het afgelopen jaar. Dan ga ik meteen even over naar onze jeugdkoning. Want daar had Inge dit jaar had het jeugdscheten gewonnen. En dat zit ook in dezelfde familie. Dit is gemakkelijk. Hoeveel taal staat er nog? Geen trekken lekker zijn. Ik ga hem wel niet doen. Proficiat. Het wordt de jeugdkoning. Daar had het jeugdshit. Kom maar. Dan mogen we inderdaad wel even gaan applaudisseren voor dan wil ik hier nog eventjes de zoon van de nieuwe koning naar voren hebben. Ja, doe het. Want op het moment dat er Hubert zijn koning schoot zijn nazaat ook een vogel af. Oh ja, dat klopt. En je bent ook nog jeugdkoning geweest? Van 2 jaar geleden? Ja. Ja, die kregen we ook nog. Ik denk niet dat je je trui kapot wil spelen of wel? Nee? Oh, maar niet uit? Oh, wacht, dat gaat maar. Hey, en toe hè? Wow, hij leert. En ja goed, dit jaar mocht je meedoen op de burgervogel. Dus bij deze de burgerketting. Nu bent de En dan mag ook geapplaudiseerd voor weer. Dankjewel Rick. Dan wil ik hier naar voren hebben Nicky. En Zijtje wordt gelukkig niet hier, ben ik het goed begreep. Moet ik even... Nee? Goed. Want de 2 dames, Zijtje en Nicky, die hadden afgelopen jaar in hele heide met veel lef, met z'n tweeën, voor het eerst uitgetreden. Gooien. Getrabbelen.
En ja goed, dat verdient van onze schutterij natuurlijk iets. En als het goed is, worden ze vanaf volgend jaar volledig gejureerd en gaan ze ook meedingen in de prijzen. Doen wij ook niet dicht. Alsjeblieft. En bedankt. Tot fijn. 70 man in zo'n schutterij, assistent. 0. Goed, dan wil ik het even hebben over onze shutters. Zoals we weten, hand voor mooie prestaties neergezet. Afgelopen jaar pakte ik de Bondsfeesten, pakte ik het ZLF. Pakte ik bijvoorbeeld een erecruciëte, dat wil ik toch nog even aanhoren. Er wordt in de C-klasse al Cyril de derde plaats, in de B-klasse al Jeffrey de derde plaats en Natasja de tweede. En in de A-klasse wordt Peter Thomissen vierde geworden. Ook dat is een hele knappe prestatie. Net niet, maar ja, het wordt de A-klasse en dan hopen we hier geen wil. Dus. Dan wil ik hier weer gewoon naar schutter van het jaar, van de oefeningen. Dat is op nummer 3 geëindigd Cyril. Applaus. Op nummer 2 Frank Pelser. En op nummer 1 onze eigen burgemeester Peter Thomissen. Daar hebben we nog een beker voor. Ik wil niet bespuren, joh, zeg maar. Wie? Mensen hoe dat wil spelen, ik kan wel op. Alsjeblieft, hè. Alsjeblieft. Goed, dan hand van nog het Matje Kwaadvliegtoernooi. En wie het Matje Kwaadvliegtoernooi moet ik nog even bij zeggen. Leonie, waar ben je? Kom eens. Ik heb van jou 2 medailles. Want de afgaande jaren zijn voor het vergeten, simpelweg, van Leonie. Maar dit is nog van 2011. Hallo, eigen pap is penningmeester, hè? Niet weg op de moogspelden, hè? En 14. Wees ze allebei op? Geen naar links, geen naar rechts. Dat is er nou wel, wat een vieszak. Dat was wel een pas. Je moet je wel op, moet je een balletje vragen bij Herman, kreeg je. Alle gestuurd, gewoon niet krijgen. Wat is dit dan? Je kunt het ook al op de club was. Steeds handiger, we worden steeds handiger. Ook dit is applaus waard, uiteraard. Dan al niet van Leonie, dan dat ik 2 van die dingen van op kunnen spelen. Matje Kwaadvliegtoernooi, de tweede prijs wordt van Frank Pelser dit jaar. En de eerste prijs wil ik even vragen om Leo van Hees. Dit wordt namelijk nummer 1 dit jaar. Ja, Vrannekenpijksgebuur. Ik geef het hem. Oh, proficiat. Ik geef het hem. Ja, dankjewel. En de wisselbeker. Dankjewel. Alsjeblieft, gefeliciteerd. Dan de Hein. Ik hoop begrepen dat de vrouw vandaag niet aanwezig was zien. Dan moet ze toch even uit voor ons doen. Ja, heel goed. Van toch een bedankje. Alsjeblieft. Want wanneer ik het goed begreep, hand van de petjes is gesponsord mede door de vrouw van dich. Dus de petjes, hand van wil iets. Petje af. Oké, we gaan nog
een laatste mening. Gaat er tussenin. Nikita. Is Nikita hier? Ja. Mag ik Nikita even naar voren? Dat was zo. Oké, dan zit er. Dit is voor het tweede prijs jeugdschieten drietallen Sint Sebastianus Schinnen. Applaus. Alsjeblieft. Oh ja, wat ik over natuurlijk ook gaat. Zal ik tegenop meteen pakken. Officieel, dankjewel. Alsjeblieft. Oh, is nog geen bloemen. Mali. Dit is ook nog door ergens. Oh. Kom eens bij papa. Mali, ook dit jaar weer. Hartstikke bedankt voor de goede zorgen. Die vooral toch een clublokaal over één keer jaar weer op kunnen rekenen, op kunnen boeren. Dus alsjeblieft. Hartstikke bedankt. Goed. Gisteren is het een nieuwjaarsvergadering geweest. Wordt nog in de handwerker gekregen van Shannon. Dus dan moet ik even een commandant zo zoeken. Aan Uring. Maar, verzond ook, ik denk dat dat een geweldige prestatie is, ook voor de rest van de shutterij. Verzond, hier is geworden in de C-klasse en gepromoveerd. En dat kun je nog. Wat is dat? Fred en John. Fred en John! Fred en John, natuurlijk. Alsjeblieft. Ja, dan geef allemaal wat. Als je top bezig bent, dan geef ze allemaal wat. Wie komt bij top shopping? Oké. Oké. Hier drie top. Klopt. Stuurt wie tot al jaren de drumband alles regelen. Afgelopen seizoen hoeven we aan de kant te huren van andere shutterijen. Dan maken we in Charlesberg 1 of 2 keer. Dit jaar, dan komen ze met toe, zodat ze net degraderen. Maar dit jaar hoeven we alleen maar, godverdomme, Charlesberg kunt weg. Die willen winnen. Hey! Ik ga daar wat. Dan ligt er nog 3 aan de Ja, ook. En dit is een jaar geleden. Maar we hadden maar verdedigd weer. Voor 100 jaar bekken gewonnen. Fischer. Hier moet op.
2, 3, 4.